In deze tijd van het jaar toont de natuur haar prachtigste kleuren. Rood, geel, oranje en bruin. In de eigen tuin kan ook een mooi herfstachtig kleurenpalet worden gemaakt. Chantal heeft er tips voor. De herfst is een verrassend kleurrijk seizoen. Als je nu naar buiten gaat, zie je in de natuur de meest mooie en warme herfsttinten. En dat kun je ook thuis laten terugkomen. Nu de dagen steeds korter worden, maakt de natuur zich op voor zijn winterslaap. Doordat de fotosynthese stopt in planten, verdwijnt het groen uit de bladeren. Daardoor komen de mooiste herfsttinten naar voren. Mooie herfsttinten hoef je niet alleen in bomen en in struiken terug te zien. Maar ook in vaste planten kun je mooi combineren met herfsttinten. Zoals hier met dit schildblad. Als je een wat kleinere tuin hebt, is deze, de Ginkgo biloba, oftewel de Japanse notenboom, een echte aanrader. De bladeren beginnen wel wat later met verkleuren en worden dan een mooie gele kleur. Let er wel op dat je mannelijke en vrouwelijke hebt. Mocht je de vrouwelijke hebben, die geeft vruchten. En als je die niet tijdig opruimt, ruikt het niet meer al te lekker. Verschillende vaste planten drogen na hun bloei mooi in. Zoals deze, het brandkruid. Er zijn ook verschillende klimplanten die juist in de herfst extra mooi zijn. Zoals hier, de wilde wingerd. Mooi hè, die warme tinten. Als je nu wat minder ruimte hebt, is deze, de azijnboom, ook een ideale keuze. Kijk eens naar deze prachtige tinten. We kennen natuurlijk allemaal de eikensoorten, de kastanjes, de beuken, de berken. Maar er zijn ook heel veel bijzondere soorten bomen. Zoals de vaantjesboom of zoals hierachter de tulpenboom. En die dankt zijn naam aan zijn bladvorm. Als je nu een kleinere tuin hebt of iets moois in een pot wil zetten, dan zijn deze, de Japanse esdoorns, ook wel asters genoemd, ideaal. Ze zijn er in heel veel soorten en maten, kleinblijvend en die groot worden. En elk soort heeft zijn unieke herfsttint.